de weer eens vleg. Maar het moeske heel grapperig. Wist ik even net wat ik zeg. We doen een beer op Schiermonnikoog. Beer boeloe, boeloe de beer. Wat oh wat, beleven we deze keer. De heksering. Sipke! Beer Boeloe en omke Willem Sipke! roepen nu om het hust om Sipke. Sipke! Die het vol te jaren is. Beer Boeloe! Alteers trok Beer Boeloe, maar net als Jen. Sipke! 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 Hey! Sipke! En Sipke roept erom. Beer Boeloe! Sipke! Beer Boeloe! Sipke! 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 Wat is touw hier? Sipke! Daar is Wieke eindelijk. Wieke! Oh, wat ha ik om die zocht? Ik kon er nergens vinden. Maar wie is toen nog hield dit? Laat het Wieke. Die heks dat je zo bang van binnen. Die wie zo aardig. En ik ga een mooie tekening van haar maken. Ah, leuk. Letter eens zien. Roept Sipke uit. Ik ga haar heks, jongen. Maar ik werd te bang voor haar. En nou is ze voort. Maar als Wieke haar papier uitrolt. Daar zit heel net op. Heel net. Roept ze teleursteld. Nee, dat is niet te zien. Wat spietig. Zei Sipke. Hé? Sugar is naar die blom. Bedoel ik, achter die. Zij verhoord in een holle beem. Verstuiveren. Sugar ze naar de oude beem. Die tussen stadig hoorn in het plak komt van de mooie blom. Dat Sipke zo lekker onder te sliepen laai. Ja, wat raar. Maar ja, het is een rare vrouw, ja. Die paddenstoel en heksenvraat. Vindt Sipke. Zucht nou eens, Sipke, de hast. Omke Willem en Beer Boeloe. Heer Omke, Sjonoris, daar binnen, de. Sipke en Wieke Wrotmoes. Roept omke Willem. Hoe komen Jimmy? Roepen ze alle fjouwen tegelijk uit. Ach, vreet je nou net heel dit hoe en waarom? Wat docht het daar? Zolang het elk zoen is. Dat is Jannie de Poes. Ah, Jannie. Ah, hier is zeker honger, hè? Ach ja, wij hier te druk met het bezien van heksen die er net binnen is. Kom, we gaan gauw naar huis. Krijg eens die hieten. Jannie weet wel beter. Hé, Sipke. Die had de heks. Ik. Ja, wist. Ja, daar ben ik wel wist van. Zei Sipke, tjen Wieke. Miauw, ach ja. Katten en heksen, hè? Dat is een goed keppel, zeg ik altijd. Miauw.
lekker slepen.